En mensen zeggen al vanaf dat we hier wonen, wanneer halen ze dat weg? Want niemand begrijpt het nog. Het Sanne en de NOF-wachthoeske onder Woudweg in Dokkum kreeg het een naai plakje. Net meer voor de oprit van 2 huizen onder de stritten, maar 5 meter verderop. Het is zover en daar zijn we heel blij mee. En omdat we weten dat de buurman er ook blij mee is. Die vindt het helemaal niet erg dat het verplaatst wordt. En het wordt mooi gemaakt, zeggen we dan. Nou, dan is het goed. Dan mag het blijven staan. Dus binnen allemaal een ondernemer ben we in gesprek van hoe gaan we dat doen. Het is nog maar de vraag of het echt wel lukken gaat. Ik ga me vertellen, het is een heel steensmoeilijk en we moeten even zien of dat al slaagt. Maar daar worden nou de eerstvolgende stappen mee gezet. Dus dat gaat haast gebeuren. Het wachthoeske stamt uit 1953 en is de laatste tastbare herinnering aan het Iepenbier vervier wat 140 jaar lang over de Woudweg gereden had. We moeten natuurlijk niet vergeten, dit is een bijzondere plek, want hier kwam vroeger de NTM, de Nederlandse trammaatschappij, met de perentram eerst en later met de gewone tram. En die hadden hier hun remise op dit plek. Dus daarom is het wel mooi dat dit bushokje nog als een soort reliquie hier staan blijft. Ja, dat vind ik wel mooi. De bus riet dus al een skofje net meer via de Woudweg. Toch is het voor de gemeente wel van belang om dit wachthoeske te behouden. En er ben gewoon net meer volle van zulke huisjes. En nou ja, het is natuurlijk historisch. De busverbinding, de bussen gingen er al net meer deel. Dus dit is het enigste wat nog aan die tijd daarom refereert, steeds maar. Dus ja, dat is nou wel een unieke kans om het, als we het bewaren kennen, laten we daarop inzetten om het te bewaren.